Hexagons, ich weiß. De knappe, stoere schimmelhengst van Tamer Zwijstra. Hier meteen met een van zijn grootste kwaliteiten, uitgestrekte draf. Veel power en afdruk dit paard. Rubikiel, Negro, De Niro. Dat zijn drie grootheden als het gaat om de vererving van dressuurgenen. Grand Prix potentie. En deze Ich Weiß met zijn 8 jaar oud is ook al actief op dat allerhoogste niveau in de Grand Prix. En hier zien we zijn Piaf. Ja, het is maar zelden dat een paard zoveel gemak heeft, zoveel kracht en zoveel plezier ook in het uitvoeren van de zwaarste oefeningen. Het is voor hem echt een fluitje van de cent. Hier een hele mooie taktmatige Piaf in balans. En dan het vertrekken naar de passage. Ja, zoals gezegd, de zwaarste oefeningen die gaan hem juist heel makkelijk af, omdat hij zoveel kracht en afdruk heeft. Zijn moeder was ook actief op Grand Prix niveau, de Mary van Negro Maldonero. Uit een hele goede stam, de Lady Revelle stam. Utopia lijn. Hier nogmaals een prachtige uitgestrekte draf, waarin je ziet hoeveel balans dit paard heeft, hoeveel afdruk, hoeveel houding. En dat kan alleen maar als het je makkelijk afgaat. Sowieso, als je op 8-jarige leeftijd de Grand Prix oefeningen uit je mouw schudt, dan heb je bijzondere kwaliteiten en bijzondere genen dus. En dit is wel echt een paard waar Stal Hexagon veel van verwacht in de toekomst. Kijk eens hoe makkelijk die wissels om de pas eruit zien. Groot doorgesprongen, geen moment aarzeling in de balans. En dat op 8-jarige leeftijd. Dat is echt een bijzondere prestatie. En we zijn zeer benieuwd naar hoe dit paard zich gaat vererven. Grand Prix genen ten top. Een hele fijne, actieve stap. Dit paard wil ontzettend graag werken. Net als zijn moeder trouwens. Die had ook een ultiem talent voor Piaf. Een van de laatste zonen van Rubikiel. Natuurlijk het paradepaardje van Stal Hexagon. Een hengst die bekend staat om zijn werkwillige karakter. En zijn sportaanleg. Ook van zijn nakomelingen. Zoveel paarden al geleverd op het allerhoogste niveau. En met deze Ich Weiß is daar een veelbelovende zoon bijgekomen die hopelijk het stokje kan overnemen, ook in de vererfingskracht.